In de voeding van mens en dier nemen granen een belangrijke plaats in. Door een steeds groeiende behoefte ontwikkelde de bewerking van graan zich van ambacht naar industrie. Het zaaien, oogsten en malen van graan gebeurde vroeger zeer primitief. Nu zijn het uiterst moderne machines die dit werk doen. Toen Uilke Koopmans in het voorjaar van 1846 begon met het malen van boekweit en mosterdzaad, zal hij niet vermoed hebben dat zijn bedrijfje zou uitgroeien tot de grote graanverwerkende industrie die Koopmans Koninklijke Meelfabrieken thans is. Alleen frisse, schone granen geven een hoogwaardig kwaliteitsproduct. Daarom begint de reiniging reeds bij aankomst in de fabriek. Alle bewerkingen die het graan vervolgens ondergaat, zijn erop gericht een eindproduct te leveren dat in alle opzichten aan de eisen voldoet en tevens afgestemd is op specifieke wensen van de afnemers. Dit verlangt een voortdurende controle tijdens het reinigen en het malen, opdat niets aan het toeval wordt overgelaten. In het rheologisch laboratorium worden met behulp van speciale apparatuur de eigenschappen van proefdegen getest. Ook vindt de controle op het eindproduct plaats. Dit gebeurt door in de praktijk geschoolde proefbakkers. Welke eisen stelt een vakman aan het meel? Nou, meel is voor ons ontzettend belangrijk, omdat wij een product moeten maken als vakman wat alle dagen gelijk is in kwaliteit. En als we dan beginnen met het, helemaal in het beginstadium, met het deeg te draaien, dan moeten we goede grondstof hebben en daar is bloem het belangrijkste bij. De andere zijn hulpgrondstoffen, maar de bloem moet alle dagen constant van kwaliteit zijn en van bakaard, want anders dan krijg je in het eindproduct ook verschil. Wat is er veranderd in het bakkersbedrijf? Ja, dat is onder andere het bezorgen. Vroeger moest je op de bakfiets of op de fiets de hele wijk rond, soms de halve stad. Maar dat kan tegenwoordig niet meer. En de mensen zijn ook bereid naar de winkel toe te komen als je een goed product maakt.
Ja, die weet je laten een beetje zitten. Die zitten hier wel. En erin lopen, daar verneem je het wel. Dat doet niet een lekkere reuk. Ja, ik heb hier wel dromen, maar dat hele zee wel. En dan gaat de eerste kanaal in. De eerste moorden hebben we op ons gereden. 175 kilo. 10. Nou, weer een duurder serie. Een duurder C7.